Yeah, yeah. That's 101. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng je fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng je fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. 101. Ik heb daar nog niet gezien dat jullie tijd is iets zo jullie kan maar nou retire. Ik is een nieuwe boy op die blok, ik spin alles op. Kan je bro, ik is hot, ja, laat ik is zonder prikken met bro. Niemand die kan me stoppen, niemand die me prikken dan ook je aan mij compete. Ja, met bro, het die, als mijn tijd en mijn seizoen. Ik vind te gaat het maken, cause ik krijg is aan mijn prikken. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng die fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng die fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng die fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng die fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Ja, jullie kan retire. Ja, ja. Jullie kan retire. Ja, ja. Jullie kan retire. Jullie rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Die rap game is my attire. Ja, my bro, je kon swear, ik het al gerap. Ja, je kon swear, ik het al gemoe. Van die way ik het doen, lijkt het ik het een miljoen. Kijk je hoeveel Afrikaanse rappers is er wat ik ken. Kijk je meer als een miljoen, nou kijk je ik is 1 in een miljoen. Ik is verzekerd dat het gaat te maken. Van die way ik leven, ik lijk ik het al gemaakt. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching I'm higher. reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng die fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Vier warm, ja, mijn basis on fire. On fire, Op een level, but still I'm reaching higher. I'm reaching higher. Aan die brand, ik breng je heat, ik breng die fire. Ik breng die fire. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Ja, ja. Kan retire. Ja, ja. Ik zeg jullie kan retire. Ja, ja. Ja, jullie kan retire. Ja, ja. Alle rappers, tijd tussen jullie kan retire. Dat is 101. Ja, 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 ja. Coming from your life from 101 phone phones. Hashtag no port 5915 World Cup. Afrikaanse hip hop music.